mijn kanaal en vandaag ben ik met Eva, hoi. ja, van het kanaal Eva JT. Abonneer ook op haar kanaal. Linkje staat niet in de beschrijving, maar in de reacties. Want ik weet niet hoe dat werkt met die beschrijving, maar Leg ik je nog wel uit. ja, Jordi kan dat ook wel, maar ja, wat gaan we vandaag doen? Ja, wat gaan we Moet je vandaag? niet aan mij vragen. Nee, dat ook niet aan mij. We gaan de vogel laten zien aan de kijkers. Oké. Oh, sorry dat het nu donker is. We hebben maar- ook trouwens een video voor mijn kanaal geüpload. Ja, we hebben ook een video voor haar kanaal geüpload. Kijk hem ook even. Eva JT heeft het kanaal. En ja, we gaan nu de vogel laten zien. Ja, we zijn bezig. Oh, jemig. En ja, we zijn nu bij de vogel. We zitten onder in de voerbak. Ik ga hem er even uithalen. Hey. Ik zeg over mij. Nou, ja, ik heb hem natuurlijk. Dus dit vogeltje. We gaan het verhaal eens even uitleggen. Mijn moeder zag op Marktplaats, Facebook zag ze iets voorbij komen van, twee vogeltjes die we moesten verzorgen. En toen zei mijn moeder, ja, dat willen we wel doen. Alleen we willen er wel wat voor terug. Want die kinderen raken geërgerd. Toen hebben we dit vogeltje gekregen. Die we helemaal zelf hebben gebracht. Nou, helemaal. Het was een zo'n klein jonkie die helemaal, hoe heet dat? Helemaal de veren afgeplukt waren. En ja, dat wil ik jullie even laten zien. En ja, nu is die zo. We hebben de veren er weer aan laten groeien. En is lekker tam ook. Je kan me zomaar herkennen. Eva kan het zelfs nog. En zij... Kijk, en ja, oh, sorry, de vogel zit op het scherm. Alarm. En ja, we zijn bezig. Oh nee, Justin komt eraan. Oh, hij is echt groot oud. En ja. Wat gaan jullie doen nou? Nou, mijn broertje komt binnen, Justin komt binnen. Die vogel is groot geworden. En ja, ik ben een vlog aan het maken, Justin. En ja, dat wou ik jullie even vertellen. Laat in de reacties achter wat ik moet doen. Moet ik Minecraft spelen? Moet ik Roblox spelen? Ja, moet ik Minecraft spelen? Spel? Nee, hij is niet goed. Maar ik Ik ben wel goed! Ik ben wel goed! Ik ben wel goed! Zo zie je maar weer de nou, en ja, Ja, weet ik. dit was de vlog. En ik hoop dat zijn jullie ook het leuk irritant, vonden. Ik heb een broer. En zeg maar één ding. Later. Weet ik.